Oma van der Poel staat al 48 jaar met opa van der Poel voor alle kinderen klaar. Wie hip, wie cool. Geef aan oma van der Poel. Azee, hip, azee, cool. Geef oma van der Poel. Het huis was uit zijn voegen. Het is niet om aan te zien. Waar er nu zo'n 60 zitten, is de eigenlijk plaats voor 10. 10, hop, ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is tip-top. Hip, hip, hip. Hop, hop, hop. Oma van der Poel is tip-top. Jongens, luister even. Wie hip, wie cool. Ja, ik heb geen ritmegevoel, joh. Geef voor oma van der Poel. Wie hip, Be cool, geef voor oma van der Poel. Be hip, be cool, geef voor oma van der Poel. Ik zeg hip. Ik zeg hop, hop, hop. Oma van der Poel is ik zeg hip, hip, hip. Ik zeg hop, hop, hop. Ik zeg oma van der Poel. tip top, tip top, tip top, tip top, tip top, tip top. Yeah! Op de kunstknie van oma, daar zitten soms 6 kids. Maar die knie van oma is eigenlijk een Ze tweeling. is hip en ze is cool. Geef En voor oma. oma van der Poel. We willen ook muren gestuukt. Ik weet niet of het lukt. We willen ook verf voor het wim en voor het erf. Zeg, En we willen hip, hop. hop. We willen behang in iedere gang. Tip top. Hip top. Be hip, Be cool. be cool. Geef aan tante van der Poel. Maar je hebt toch wel ritme? Be hip, be cool. Geef aan oma van der Poel. Thank you. Ik zeg hip, ik zeg hop. Oma van der Poel is tip top. Ik zeg hip, ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is tip top. Tip top, tip top, tip top, tip top, tip top, tip top. Yeah! Hip, hip. Ik zeg ook hop, hop. Als jij een hip zegt, zeg ik hop. Ik zeg hip. Ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is tip top. Ik zeg hip, hop. Oma van der Poel die is tip top. Ik zeg hip, ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is tip top. Ik zeg hip, ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is tip top. Ik zeg hip, ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel is. Ik zeg oma van der Poel die is tip top. Ik zeg hip. Ik zeg hop. Ik zeg oma van der Poel die is tip top. Geef je doekoe dus aan oma van der Poel. Je weet wat ik bedoel. Ze heeft het nodig. Geef haar dus naar geld. En zorg er niet voor dat ik je nog even bel. Want anders word ik boos. En oma van der Ploeg die heeft die doekoe nodig. Dus stuur het te gauw. En je kent het Giro-nummer? 77777505. Nog een keer. Ik zeg 77777505. Overmaken nu. Want ook de Comedy Factory geeft geld aan oma van der Poel. Je weet wat ik bedoel. Die was beter, dat is... ja, die was netjes. We gaan er niks meer aan doen. Nee, zo is het goed. We gaan er niks meer aan doen.